De Nederlandse cannabis- en koffieshopcultuur was jarenlang het voorbeeld voor de wereld. Na de legalisatie van recreatieve cannabis in de VS en Canada gaat ook Nederland een nieuwe fase in. Op 15 december start in Nederland het experiment gesloten koffieshopketen, beter bekend als het Wiet-experiment. De komende 4 jaar zal in 11 steden bij 90 koffieshops voor het eerst in 50 jaar legaal gekweekte wiet te koop zijn. Na deze periode zal de overheid besluiten of cannabis volledig wordt vrijgegeven. Tot nu toe moesten koffieshops illegaal inkopen aan de beruchte achterdeur, om het vervolgens legaal via de voordeur te verkopen. Maar dat verandert nu. Het telen van cannabis is niet langer verboden. Paul Wilhelm, founder van Coffeeshops Tweede Kamer en Damkring in Amsterdam en betrokken bij Hollandse Hoogtes, een van de 10 gelicentieerde telers, legt het uit. Ja, dit is voor mij een hele feestelijke dag. Het is een unieke dag. Dat waar ik eigenlijk mijn hele leven voor gevochten heb, gestreden heb. Het legaliseren van dit product. Het onrecht eigenlijk dat dit product illegaal is. We nu eindelijk legaal kunnen telen in Nederland. Het is toch wel een heel bijzonder moment. Maar waar haal je de stekjes vandaan en hoe transporteer je ze als alles nog steeds illegaal is? Ja, de stekjes die zijn natuurlijk in de illegaliteit opgekweekt. We hebben in het experiment heb je de mogelijkheid om eenmalig 1000 plantjes binnen te brengen in een periode van 2 weken. Maar ja, die plantjes die staan natuurlijk, die worden opgekweekt illegaal in een illegale omgeving. Die moeten hier natuurlijk ook heen gebracht worden met de kans dat je misschien in een politiefuik loopt of wordt aangehouden. Ja, dan ben je je stekjes kwijt. Op het moment dat wij die 1000 plantjes binnen mogen brengen, dan krijg ik daar vast een documentje bij. Dat mocht je worden aangehouden, dat je kan laten zien van nou, wij zijn al onze hoogtes en dit zijn de 1000 plantjes die wij naar binnen mogen brengen. Nou, dat documentje krijg je niet, dus dat is een risico, maar er is ook meerdere malen gezegd en ook even met de vingers in de oren. We willen absoluut niet weten waar de plantjes vandaan komen. Dus je mag ze naar binnen brengen, maar we willen niet weten waar het vandaan komt. En zo kon het gebeuren dat afgelopen maandag op een geheime locatie in het zuidelijkste puntje van Nederland 1000 stekken werden voorbereid op hun legale bestaan. Het transport wordt opgezet als een militaire operatie. Een paar kilometer voor het transport uit rijdt een verkennersauto om politiecontroles te spotten. Dit omdat het vervoeren van cannabisplanten nu nog feitelijk illegaal is. De bus heeft de teeltlocatie bereikt. Met een glas champagne wordt dit historisch moment, letterlijk de overgang van illegaal naar legaal, kort gevierd. De stekjes worden nu zorgvuldig in een beveiligde teeltruimte geplaatst, om nu in de legaliteit verder op te bloeien. Ashwin Matai, Director of Cultivation bij Hollandse Hoogtes, vertelt wat ze als bedrijf willen betekenen. De route tot dit moment was geen makkelijke. En we hebben heel veel uitdagingen op ons pad gehad, heel veel hurdles. Die hebben we allemaal overwonnen om uit te komen op dit moment. En daarom des te belangrijker en specialer dat dat moment nu eindelijk is aangebroken. Dat dus al dat harde werk samenkwam. Al die verschillende soorten, of het nou een Amnesia Haze is, of een Big Buddha Cheese, of een White Widow. Ze hebben allemaal unieke verhalen uit de illegaliteit. Al die unieke verhalen die komen nu samen onder één dak bij Hollandse Hoogtes. Veiliggesteld, gewaarborgd in een legale setting. Het Wiet-experiment gaat 15 december van start. Over 4 jaar zal de overheid besluiten of de legalisatie definitief wordt geïntroduceerd. Hollandse Hoogtes en andere telers willen laten zien dat legale cannabis niet alleen kwalitatief hoogstaand is en bijdraagt aan de volksgezondheid, maar ook de criminaliteit kan verminderen, zoals blijkt uit ervaringen in Canada en de VS.